Ja. Ah, zo lief. Oh, zo lief. Ah, zo lief. Ouder worden is een feit. Er ouder uitzien, verleden tijd. Nivea Clean-Age met foliumzuur verbetert zelfvernieuwing en beschermt het DNA. Het resultaat is een stevige huid en zichtbaar minder rimpels. Weet dat? Nivea Clean-Age. Wat mooi zijn is. Ah, zo lief. Hij is super lief. Ja, volgens mij gaat het heen. Ja, en dan gaat het iedereen met de auto. We kunnen nergens meer parkeren. Hij is zo lief. We kunnen toch het hele jaar nog sporten. Begin je jaar goed. Met Slanky. Ja. Auw. Auw, doe je dat? Gewoon een uur die pussy filmen. Oh, hij is zo lief. Auw. Ah, hij is niet meer lief. Maar nee, daar toch joh. Auw, hier nou goed erin, lieverd. Oh. Doe maar uit, Joy.